In deze film aandacht voor de witbalans in Snapseed, en dat is een heel eenvoudig filter. Je vindt het gewoon bij de tools, en dan staat dat hier rechtsboven, witbalans. En je hebt dan onderin drie opties. Deze foto is een klein beetje aan de warme kant, en je zou ervoor kunnen kiezen om te zeggen van, nou, doe maar eens automatisch aanpassen. En op zich is het resultaat niet onaardig. De warme tint is weg, en het wit is gewoon wit. Ik ga even terug, en ik ga opnieuw naar het filter. Want ik wil eigenlijk twee andere dingen uitleggen. Automatisch werkt namelijk niet altijd. Soms zijn kleurzweempjes namelijk wel gewenst. En dat zou bijvoorbeeld bij deze foto kunnen als je deze wat warmer wil houden. Maar je kunt het ook handmatig aanpassen. En dat vind je hieronder in het midden bij aanpassen. Als je daarop klikt dan zie je dat je twee opties hebt. Je hebt temperatuur en je hebt tint. De temperatuur die kun je naar links schuiven voor een koele foto. Dan komt er eigenlijk te veel blauw in. En je kunt hem naar rechts schuiven, en dan komt er te veel geel in. En daarmee kun je dus een klein beetje zelf de temperatuur bepalen. En als je naar tint gaat, dan heb je de opties met groen aan de linkerkant en magenta aan de rechterkant. En dat zijn misschien twee sliders die je wel kent uit Photoshop of uit Lightroom. Daarmee zou je de witbalans handmatig kunnen aanpassen. Maar je kunt ook zeggen van: ik wil gewoon een neutrale kleur kiezen. Dat vind je hier rechtsonder. Klik je daarop, dan krijg je een soort loepje. En in dat loepje heb je in het midden een klein uh, kruisje zitten bij een pipetje. Een rood kruisje in dit geval. En als je dat op een neutrale kleur zet, dan gaat hij ervan uit dat dat wit is. En dan zorgt hij ervoor dat dat gewoon ook keurig wit wordt. En als je vervolgens op OK klikt, dan wordt die bewerking weer toegepast. Als ik even kijk hoe het was. En hoe het nu is na de correctie, dan zie je dat dat gewoon in één keer klopt. Tot zover dit hele korte filmpje over witbalans. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer en doei doei.